Zo'n 2000 huishoudens in Friesland maken op dit stuit gebruik van de voedselbank. Dat binnen er 500 meer als begin dit jaar. Voor de voedselbanken zelf betekent dat ze er een tandje bij moeten zetten. Hè? Dat ze wat harder moeten werken. Maar verder maken we ons niet zorgen. Er is nog voedsel genoeg wat wij kunnen verstrekken. Er is iets minder vlees en brood. Hè? Dus daar moeten we echt ons best voor doen. Dat kopen we ook wel bij. Maar dat doen we weer met behulp van giften. Dus nergens gaat geld in omloop. In zijn Husteveen is het al klanten vertrouwenvoudigen. Dat komt van een groot pad door de hege prijzen. Maar ook door het versoepelen van de criteria. Een van de dingen waar we mee starten binnen is dat de mensen artsen bij ons zich aanmelden. Eerst 2 maanden een voedselpakket krijgen en pas dan wij de financiële gegevens beginnen. Het leven is hartstikke duur op dit moment. En natuurlijk, wij zeggen echt boeten dan de mensen die traditioneel dus nog wel weten te vinden dat er nieuwe doelgroepen bij komen. En in die nieuwe doelgroep zeggen we echt gewoon jonge gezinnen met ben die niet meer rondkomen kennen. Vooral in het Noord-Eersten komen meer mensen bij de voedselbanken. In Noord-Eerst-Friesland had de gemeente die kwartlino extra yield beschikbaar stelt. Maar daar bloot het voor eerst bij. Dat is een zelfstandige organisatie, een voedselbank. En die proberen in eerste instantie zelfs hun financiële middelen naar grond te krijgen. En wij hebben een goede relatie daarmee. Dus mocht het echt in de kniepen komen, dan kun je altijd bij je omklappen. Want de winter, die is nog maar kweerlijk begonnen. Het leidt voor de hand dat mensen de komende tijd nog vaker een beroep op de voedselbank dwars zullen. Ik denk het wel. Top van de ijsberg, dat kunnen we niet inschatten. Hè? Maar er gaat sowieso nog toeloop komen. Dat schatten wij in. Daar proberen wij ons ook op voor te bereiden. Maar wij verwachten zeker nog toeloop. En dat zou zomaar nog eens een verdubbeling kunnen worden.